Op deze Valentijnsdag binnen wij beland in de Westerheen. En ik ben onderwijs naar Peter. Hij is op je terug zijn vrouw Marijke, want hij zei ja, hij doet zo volle. De oren de 2 jaar er al druk met het huis aan de gang. En voor de rest had er ook een hele pruttige bij het eind. Dus dat verzint het wel een leuk Valentijns ontbijtje. Dus ja, ik heb een heel lekker ontbijtje meenam van echte bakker Eddie de Jong uit Dokkum en de Westerheen. Dus we hopen natuurlijk dat we hen even verrassen kunnen en dat ze samen lekker genieten kunnen van het heerlijke ontbijtje. Nou, Peter het is al onsje komen, hier is al wat druk aan de gang, aan het huis, dus we weten in ieder geval dat er thuis is. Dus hij weet nog net dat we voor hem komen, dus dat is wel mooi. Nou, de wind wel. En Peter die zit hier al te mij. Ik neem aan dat dit Peter is. Ja. Ah, goeie. Goeiedag. Ja, verrassing. Nou, dacht ik ja. Ja. Dat ligt erop, hè? Ja, dat is net verkeerd, joh. Want wat is het joh voor jou? Ja, dat zei dat Valentijn is, hè? Ik ken nooit wat van Valentijn gehad, dus... Nou, bij deze dan, Ja. de eerste keer. Nou, fantastisch. En jouw vrouw ook thuis. Nee, in het werk. Nou, dat is wel weer Ja, jammer. wel want jammer, hoor. Ja. die had je namelijk op je voor een lekker ontbijtje. Die Oké. zei, die verzint het wel wat lekkers. Nou, hartstikke mooi. Maar dan is ze er net om met mij te delen. Dat is wel weer jammer natuurlijk. Nou, niet op het manier op. Dat ken ik nou ja. Nou, Ja, met ja. een Het is, blaadje goed wel. het is vers van de pers, Ja. dus ik denk dat nog wel een die bewaring kennen. Hartstikke mooi. Super verrast. Ja, want je ben je druk dwaande mij van alles. Ja, ik ben hier aan het verbouwen. Hè. Ja, ze nou daarna door wat. Vreed heb ik vrij, dus dan kun je mooi even wat doen. Ja. Ja, want je zit er al 2 jaar in, begreep ik? Ja, ik gooi 2 jaar nou. Ja. Ja, we hebben 2 jaar aan het verbouwen geweest, ja. En we zijn al in bezig, maar dat is niks. Komt vanzelf klaar. En daarnaast nog andere activiteiten. Nou, ik heb mijn werk ik nog natuurlijk, ja. Nu wil ik nog in het Pinksterfeest wat. Wie was dat maar bezig? Ja. Ja, dus je vrouw die zei, hij is altijd mij van alles wat dwaande, dus hij sievert zichzelf altijd voort. Dus in mij ook wel eens een keer een beetje aandacht hebben. Nou ja, ik vind het hartstikke lief. Ja, dat mag ik wel even zeggen. Alsjeblieft. Zeg het zelf, ik vertjennen. Ik ga het net regelen. Nou, je kunt nog mooi lekker samen opgenieten natuurlijk. Ja, hartstikke bedankt. Graag gedaan en fijne Valentijn. Dankjewel.